Bezoek aan de dorpen. Dat heeft mij heel erg geraakt. En contact met de mensen. En vooral het feit dat ze mij vroegen van oké, je bent nu teruggekomen, maar wat nu? Er komt zeker nog een vervolg. Ik kan die mensen ook niet vergeten nu. Ik kan mijn grootvader niet vergeten. Ik kan zijn levenswerk niet vergeten. En dat is toch, zoals ik zei, een van de dingen dat hij heeft willen meegeven aan zijn kinderen. Om je steentje bij te dragen in de wereld en te doen wat je kan doen. Welkom, ik ben Leki en u bent belangrijk. Ik vertel u graag over duizenden andere belangrijke mensen en doe daarbij schaamteloos beroep op de welgemeende aandacht van uw verstand, uw hart en uw portemonnee. You and I have so many stories. You and I cannot... De meeste mensen kennen mij als Leki, maar eigenlijk heet ik Caroline Kamossi. Ik ben de dochter van een Vlaamse moeder en een Congolese vader en erg trots op mijn dubbele afkomst. Die dubbele roots hebben me gemaakt tot wie ik nu ben, met al mijn talenten, gebreken en vooral veel goesting in het leven. Maar het leven draait niet enkel om wat je al allemaal bereikt hebt. Het gaat ook om al de dingen die je nog kan bereiken, je dromen verwezenlijken. The sky is clear, the stars are bright. In 1995 startte mijn vader in Congo met het verwezenlijken van zijn droom, namelijk de bouw van een nieuw ziekenhuis in een zeer behoeftige regio. De funderingen werden toen letterlijk en figuurlijk gelegd, maar door de politieke onstabiliteit moest mijn vader Congo ontvluchten en werden de werken noodgedwongen stopgezet. Voilà, en hier is het dus allemaal om te doen. Dit is het begin van ons ziekenhuis. Mijn droom is om de plannen van mijn papa af te werken en daarvoor heb ik een ambitieus plan. Met VZ2 Nanda zoek ik nog de nodige partners voor dit project om te komen tot een krachtige samenwerking tussen investeerders, overheden en de lokale bevolking. Somewhere over the rainbow there's a place for us. I'll take you there. Oh, I'll take you there. Via gerichte fundraising en een doeltreffende mediacampagne ben ik ervan overtuigd de nodige middelen bijeen te krijgen om een volwaardige ziekenpost te bouwen en ook de werking ervan in de toekomst te blijven garanderen. Hopelijk tot binnenkort. Bedankt voor uw tijd en uw aandacht.